Stoon 14. Zo vraag je naar en vertel je over wat je belangrijk vindt. Do you think it's important to help these animals? Denk je dat het belangrijk is deze dieren te helpen? What would you do to save our skatepark? Wat zou jij doen om ons schaatspark te redden? Do you have any ideas on how to make a difference in our neighborhood? Heb jij enige ideeën over hoe een verschil te maken in onze buurt? Do you have any ideas on how to solve these problems? Heb jij enige ideeën over hoe deze problemen op te lossen? It's important we work together to make our neighborhood cleaner and safer. Het is belangrijk dat we samenwerken om onze buurt schoner en veiliger te maken. It's crucial we work together and tell people about the threats to wildlife. Het is van heel groot belang dat we samenwerken en mensen vertellen over de bedreigingen van de natuur. We have to plant new trees and pick up rubbish in the forest. We moeten nieuwe bomen planten en rotzooi opruimen in het bos. We should raise money or work as volunteers. We zouden geld moeten bijeenbrengen of als vrijwilligers werken. I think we could donate money to charities that protect elephants. Ik denk dat we geld zouden kunnen doneren aan liefdadigheden die olifanten beschermen. We should adopt pets from animal shelters. We zouden huisdieren moeten adopteren van dierenopvangcentra. Something has got to change, or else these animals will disappear forever. Er moet iets veranderen, of anders zullen deze dieren voor altijd verdwijnen. Someone must take action, or poachers will kill even more elephants. Iemand moet actie ondernemen, of stropers zullen zelfs nog meer olifanten doden. If we don't do anything, they will destroy our skatepark. Als wij niks doen, dan zullen ze ons skatepark vernietigen. If we don't do anything, the situation will get even worse. Als wij niets doen, zal de situatie zelfs nog slechter worden.